Mit gewöhnlich doen hier naar het dritte salamtier, Harish in Psalm 33. Zwevig van de nog gegarandeerd, reading van vers 18. Heer zulentje kufuracher, loch kirkels been. Is een draumschen as a gras, nie munnigen water train. En nanem kom a gion en a vaas, en son gorst en gumaltio, en nanem fihier dieu, ar njarst sar stiek ach lo. A raumsen nier kriestui, oer garsach is gunji, is kudishoina enem danur, ar munnigen faas a chui. Der hoger gro orn, gukkump, a heerlijk achwa, a reer, maar pushin aan het feest, a dages train agna. Die herren in Hashem van een nog gegarandeerd, ver zulen jeke vroeger, a lucht jeke feest.
Is ulig waarbaar. Kan begaf naam wie verwarst maar washin. Wie schijn wie gele. Is gerashen feestroch gachunaking irrevantinshaw. Wie verhef orthe. Orstusevan jesurin. Mionan nigus eertesen en anem a hasacheg. Ugus neraha us ha jelik rein out in junction. Nach bier krie het janef oergaarstjachs en devesteien. Ugus ganja nigus marahal. Jelik van je mooi met de looi en heup, de socher in hou heen urlochen. Ga jeug, han een nieken had de vistrochen, wat de looi heen, maar nieken a ha persente. Nieken na chorinjach het bielige lustjachamte a hu heen. Maar kiesing get a sound fra nog geluten spirit hat dunje harnig. Ga jeugd gevoed en pistrikken wie go eterjalichtje aan een jimmelsjeug ille. Voert die een grietje voor
Galtre, hwrys yn tŵhol a sio, trich gymach smaatje an an darochades, goed trich averasach, agus gwner ar hich di genaf garstach as nach rie. Agus niachele imach cwtioch tre'n tŵhol a sio, oim noch anatse, agus y genaf garstach as mag y byg fatalaien. Chyn ar nef a hasyn gadafolod, gyre hasio ach dwperse, agus chanie ar noperne. Agus gadafonio se, dog a chyn gadalwag, bydd o'r sgil dy dochgal, bydd o'r stolach gwtse, bydd rolog gyd a hol dad hyf, bydd y gen y fynd listen ys yn ule, ga jög stwse y fain, is sorinkach yn ach ge ulochel, fa har van baas, ygis in juriach harofa. Ygis gebyg mit matatjan af garstach saunse nie hashen, grytusse gie nuswantje. Gyrtu verthasach i ygis verkrioch noch i, een opera hasja, ygis nach hen dunje. Ygis de ganjan ygis ha mi chaltach, se gute kushin i vie gamanan. De vishin ar sarachel, leis yn djevel, leis yn jors, leis yn tøvel. Ga jög gebyg sŵl orse, na hasich een opera hasja. Oper is nach kuru kool. Ygys y fys ydwrs gymach i chalma gyrig yn thorig yr wn i chwse. Ygys harn y hwle nichen gybyt o lwag sy ule yn gianef nas gilyn a sniach y mws gyda y stiach gyfi malyr wrth hen. Jo'n i gyda fatyn siomata gydig y meid na dy laher y spirit bwyoch eich. Gebied ik dikke met het jenaf garstachas aan het heen, ach kutjach le spirit arachish. Gebied het als geen mogel af piach geen, smogel troejach van anem. Gebied je niet kiende zijn geren hashen, dat de waher heen. Ik is een maljerische geren, uurtes, naar piach geen weer een doegemaak. Sin i ver glane go himalan var jekarsten ule. Ygys sin ku ahrachug go ievai chriuste. Ygys gras buloch gord gavi ne gal grain fatal waien tan fiachte. Ygys govi di faris di orni. Ygys govi giles dat ochelse. As in dors goed hain geshan Tieren is sterkvlug aan een suhel daroche. Gebetusse matam, dat de valle dieren chemical taluajule. Ergens gebetut als jij kommes gavit alle rust. Kommes gavit schesvach tu dochelse. Kommes gavit fienischachig. Gebetut als jij een avianichtje. Vi getur guie asle na ha chimical ora, ha kun joles laan gelorste. Jes gebetus mata a kursi tjeklish, dors hi emesheren funeral. Gebetu kavjoch tal wog he, se dus gene mere. Bani een nopper huach goshen gutse, gaskach trene buan. Gebied y mata geisach i tacdyn dalwai, negus e ffrogost yn ornien. As yn gada falog, fi crain yn y sio malier y dalwag, negus gyn byg yn ffogol y lebe ygys y finachwg y fatyn ha sio, y fianachwg an y lwch geisach gwle. Ygys gyn byg y hac am eich mar yn ghetne y fianachwg. Yn ochgwg yn yw'ch ha, Kainal ygys ha kainach al ygys a hawar.
Agus gan anach crét ar an bochgan. Be coinach hu cwtioch ger coin al dolwy ffyrg farsiach yn hwyhel. Agus oros yn ha syrach hu gwtgilus as y gion. Gybyd y bianoch hu y fwyntir Hashem. Agus gybyd y cronach hu iart sy'n efis di siaramanach hu merach gan. Iart sy'n efis y cwrdd siacharan y lwch geisio. Gybyd y lihid yn Hashem yn sgwp ag falaf. Agus gybyd y cwrna ddatje. Iart sy'n yn byg y dyr ygol hen. Agus gybyd mar sio trelefeg agus minach yn y ffydding. Mwyntir môr y gryniach ys jacht at ygwys. Agus y niwn boch o gwgwyd hen. As nie gwyau as le na ha eslain y fatyn a sios. Na fonyas door cain al hen. Cwt an y siawn ddwrs. Cwt jela an y pians. Cwt na dachians. Cwt jela an y hospitalin. Ha dwla anig digwtsis. As yn dors gwt taing. Na sian yn cwr yma hawer yn ochgyg. Nu himichel na mointir Hashem. Sylwyd wloch y hawer y gianeb sian ha eslain. As yn dors gwt taing sian ha caiet as yn jay. Gybydwys y bwloch gora ffyrtien ygys gras. Gybyd gianeb yn oper a Hashem. Ygys bycwynach yn ha ynranach ygys fi bron. Gybydw hen malio rwys. Hat anig gygwt sy'n ma bicat i felad Nyr ffyrg farsiach yn tŵhyd a sios. Ha aniacet yn djer y bwlys. Gybydwys y matad o'r gaif yn cwtioch ag fel fe machta. Ygys gan niastach ag. Bycwynach ag na ha achgrochs, na ha ffwlwg, uafasan y môr an y nimad o'ch tiarnich yn tŵhw. Gybydwys y yndraf ianach giliesach ag fe mynd y mwyntir a sien. Get y gêm ystyn i fi clachgyr na hwlwr siosimian y chwm y llawn o Hashem gybydwys hag yn nŵl yn ochgyr gre hanod ach dia ha coramach ygys tas. Ygys gybyd dwi'n at y gyr marsien yn ochgyr gwelw as cwn y nŵl. Ygys y ffarifel dynia y ffarniach na fi Steach ag si y mist gynne. Gybydwys yn ochgyr da chomas an sy'n nicyn a Hashem. Gybyd si di riol ag fat farsiach yn dain. Ygys gybyd sars galias y crias ar y chyf sgwylig. Cwynig orna Maria. Ar tiolach riol ygys ar lwch riol i ule. Gybyd yd o'r gaif diogol ffein. Ygys yn glwch gys y hig y fwrt hen, gybyd yn ochgyg esiampler y fatan yn riach. Nys gybyd sy'n y mariach y pilyg y fawr niemegys y ras wg y ten. Bycwyn y chorn yn isias biannig lefyg dochgol. Sioint a chlws, minach yn ysgyrtaran. Sbwywas yn nŵlig ynt ysgach i ys. Amen. Je weet in isje volgend jaar na gnever in een afstel, is Shiahaf kapitel 4. Is leven van het 3 jaar en 4. The Acts of the Apostles, chapter 16, and reading from verse 13. Ugis dan is sapet hashinema as a valer tuv eine. Par een babest urni a jana. Ugis going sunje lavish shine, rish nem naib, chinikig en shin. Ugis jees ben ari rein, dan benem Lydia ben richti purper, of vale hiatira, wat janev eurig da jier. Ek in de gospel in jurne a krie, Jonas kan duki aret dan een nikjev, alvoudig le Paul. Ugus an nuor a vastigi, ugus a tjola, hui I orna kra.
maar wees je misje wikiles dan hieren. Ik was jacht aan mijn huid. Ik is jen of koning aan. Ik is go ik niet zijn. Ik is haarlijk. Ik zal gunje kom oornie. Van de hageroorn panakloch ari ik en rood spirit visach. Ook moor woonach de meistere. Le visach gejene. Len isje vader geschönniges gloeie kraat. Je ziet net toen je zo schreven zich en je als zo aarske. Het had nog gegunnisch die in het landje. Je zön je zo remoren te laaien. Dat heeft de val, en wie dollig, Hyundai eges koerskerischen spirit. Het had me torst oors te gocht aan een enemierse kriers te la machastje. Ugus ga je mag een oorschen veen. Ugus een oorach honnige meisteren kun de galaf dages en boonach. Roep iat er Paulus er Silas. Ugus harik iat den wachtig iat. Om de noorkeren. Ugus geven hors hom loch really avalle hoorst iat. Han het dunje sjo afboerig balle kuravoor. Gai binnen nieuwig. Ugus het taia dat tjukisch genane nach al kittichtje gunje gal no lentijn tavri kur romanig schijn. Ugus jerig een sloer gun jacht na nuggie. Ugus reep ne hoorkeren in je toch ju. Ugus gaan jaat een skuurschulle slachtaf. Ugus en joy gaif, jimmig, boele, a lukke gorre. Hilik jet een prijs aan je dat haar sparri, dat kooit de vries aan, een gelege kutjerentje. Ja, ga naanje zo uiting, a hilik jet een vries aan a patje stui, ugus a geinig een kosse zich ja. Ugus mubjaan eike eerst da vader, ugus da heelas oornia janev, Heunjat lui molly da hier. Ugus hoorde na prisen hiat. Ugus gehopen va kri halavein voor aan. Horas kan doch graag punetje na frisan. Ugus paul godsgeluk na torsenule. Ugus goosgeluk kuivrige kachnyachachke. Ugus do kan je te frisan toeskelijk achakkel. Ugus fecht in tosje a friesen posteltje. Hark je chwe, et GF heen a varaheg. A surgen corona friesen nicht et chiche. A vloe Paul le kuhars te kra. Net jan kron et zijn bihorst veen. Ar hasin julen shaw. Ugus gurem solus das en lemes ja. Ugus haneke friehiges huitje schiers. En waar vol ugus hielash. Ugus gaan door je maag hoorstje. A wijsteren kuttes kort nog een jane vom kujarner mee. Ugus hoorstjaat zijn kreeg aan zijn giernius kriest. Ugus charner ufeen ugus te hui. Ugus laberiaat vocht van gierner is ugus roes en ulle van a hui. Ugus gaan door vlees. Een noorschen veent aan oike, nie en kreefken. Ugus vastige veen is a vuintje rulle, kundaar. Ugus een ore hoeke et a huijaat, voor a borst rompe. Ugus runje kaarstiges manjeri hulle hulle, a kritschen aan een dier. Dat hier ne kan nog winnen, we leven geen tochtel, zo in een vroegelijk vloed. Je moet je rieske wie schijn, en ze nu schiar salam dier karishere niet te leven van een jachtkavjaring. Psalm 36, I'm reading from verse 7. A years prishalurumach da chaimnas gragach ten, pasgat das gene jemishim, waan doches klaunen den. De seilt ach hach gestarisch feit, saas ich iat gemoor, at damin waan te holasib joch beru gaivra ha. Tuperne pehe haket jarav, aket sig hier en doel. Het sanat holas jal roch glan,
Hysyn je solas yw'r. Mari to hyn ysgraia iet an draam cwriolas ors. Is bwyn eich dyr yn dach paryn, do lwch gach chi chas. O'n yn jach gafiarin, a gios prisiol wrwm o'ch do hyn ysgraia cyn. O
Zullen is het weer als feurende levering. Het is de Schiaf kapitel 4, de geneven napstel. Het is jaren 4, harish in Acts 16 and verse 33. U zegt gaan torslish een noorshin feint aan uitje. Niet en kreken. Is vastige feen. Is de woontje ulle kundaal. Vien het vastige feen. Is de woontje ulle kundaal. Dus hoge jaren hier aan de vistige Lydia kutja. Als je niet vergeet dan zo hoge jaren hier. Als je niet vergeet nodig de taxen naar schut maar een geetne. Maar als hij isje ik is het tjurla kutja. Vastige. Dus Shen ha jemkja jekala kutje melekala ju. Je shen ik nieuwlach weer hule turus. Het is pas te gaken ke bis niet ke in sharamanule een fus para hashawa. En ju ha jemkira bekan chietje afe shaw. Dus het tosach harstjen met hem soele harstje de nachtel sacrament. We zien kleintje de vachtel gaat triest, de haret en de duimrie worst in gierne sacrament gaat triest, maar zo naar koinelen ergens maar zijn reurs. Dus ik had het zien je een nachtel als zijn hier daar je een vachtel de gracht naar misschien kan roep de nacht, prima nacht te laten, sacramentum, kiezen kruis, hier taartje, de glas gaan de duivische nereket, we gaan de koers vogel van rota boeien, de sappetje nog iets helen. Dus na gelijk, en daar boeien was je een tapet, waar een nereket was je, de glas aan de dag, maar de hersen te veel de dag secret. Dus, beschen, ik hier nog een nachtel was zo. Ik is geen torte, gachtel en ik is geen, ja, die de goede, we gaan maar een fakkel björle salary, als ik hier daar, aan de, ja, in de Romanik, salen je weet het doors, dan de suiter in de snapperhek. Dat juist en hoort het schijf, erket, stukat salarium, maar een erket. Dus dan is een hasje fijne vachtel salari, dus Sean, het hoort wat doen je, het heen van de blinden. Dus je vindt hoorte, gachtel maar zijn, zo ik is jacht en jacht, je wat ik hier nog aan het hier daadje. Ach, van vachtel sacramentum, kutjach gerechtlacht, en de daai suiter naar rooi, werd het als paard, gebegat Giles, dag goed, dan dunje was ik gewoon, ergens maar in heetne, door ruiach heen. Ach, kies je maar gerige vachtel was zo, ik ken een stjach aan de visstrach uit niet huklis. Ergens aan de visstrach niet huklis, werd hier nog uit, aan zich hier taatje, goed de was secret. Ergens er bij willen wat Tjala is vachtel kreker mysterian. Sa vachtel zijn gewoon tesje peentje vachtel vuurlijk genoeien. Sa vachtel zijn kale stja goed de wat jever maar een geetne. Sa maar zijn vachtel sacrament. Kine stja ja in hupfrisch. Maar route wat neuwer no lijf. Ergens naar route wat jever er de lijf wil daaruit er ik haal de hele. We zien zo, er daar haken met je haken. Zullen we het het sacrament vastje. Dus de handen bassen, dan nog even, als ik ze galig.
It's a sacrament wherein the washing of water in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost to signify and seal our engrafting into Christ, and partakers of the benefit of the kingdom of grace and our engagement to be the Lord. Signifies and seals our engrafting into Christ. Nu shall root hier weer hashit. Is reis aan het sacrament zichtbaar in journey. Als je vaak een roet hier weer de kans stellen naar hen kutje. Dat aan zich hier taat get de Heer jene maar fijner gaan. De lijn willen je vechten. Je wil kutje naar weg gegeven. En je wil kutje. Ik is trachtige. Je hebt de pech gespirit al Christus. Ik is nog een had genoeg getrouwd maar geen naar weg gedaan. Dus in feite in niet hier van de schijn maar in geetne. Dus gaan je aan de scripten naar het daghaken vastig is zichtbaar in journeys. Dat ik op een voor de schachtsacrament ik de papa niet. Ha vastigachtes aan oorzaak mass is passig. Goed as ik gaan het orders, confirmation, penance, ugus extremation. Ugus if het magere geshen er ha. Toen je paas of een femia fenken en doen je hashen, maar baas je maar pitje hacheres. Je zullen nog kun je haast in een rode hat haast. Call was how per cool die hochkel je, maar een real studie. Call was how per uteres gunje als kunnen ochkel, had de kurfische ochkel, dat de verlaven ochkel, geen lefochkel tullig naar real studie. Sheruta had doen je kragen naar real studie, had niet je haar ochkel kragen. Schenne harsten, een oefert hou vechten, aan te doen. En je van je mis de papa niet, ach je mis prost en niet kutja, nach legal die ochkel je ule, met real studie. Ugus, na bier heb ik ugus dat hij heel lang mis prost en niet, ugus heb ik dat in een ruim, aan zijn dooi, aan zijn villa, in een ruim. Misschien 15 parach unachgaan, dan kan ik een schoharriel studie. Ik is veel meer tjene, maar afhochtel je, dat was waarschijnlijk. Dus als je 15 keer op pasje gaan, hier in de vliegel nog een, maar schrijf hier naar vastje Christus. Na pasje de krachtige misk, de Hassidianisch, de misk, de Hebeti, de misk, de Greki, ik is gaan een misk niet huwelijk heen. Hier in de vliegel nog een, Galaien Christus. Ik is de Hikse jongens die lichter of om niet hourig. Ik is, maar smerken bij mijn mulge kapitels die ik heb jaren. Paul heen aan de schen nog gegaan. Een basje. Je mag gene jongen. Ze basje geschen. Ik is basje de krachtje zijn je moet toch goed vallen. Ik is aan de dooien vallen bij de krachtje. Stel ik zie je Rörst Galaien Jon Basti, Kischen Gro Basti Jon Italialichtje van de Vastje Christus. Ze Jon Fai Magirik, den Jan Jimene. Ik is san Basti Gunje de Arachis van Jon. Hapanitter Gabasti Govi aan de Gochommen is jöklich, maar ha Basti Christus. Na kabastje toch gekke Christus. Waarschijnlijk van de bastje Jon. Ach bij Jon, een bastje gunje te arachis. Dus als je vechtje, het jara gunje een was Jon te arachis. Door het gunje Hashem, die er geen nieuw behoort, een bastje ries, lees de hapsteen. Dus dan had gunje een bastje onwoord, en dan neem het trionet. Ugus le isje, gaan je ouder ze pihakenje, en dunje Hashem, een vastje, een bara uur. Maar hij dunje ze bij ook je, a juk personele, bij de bastje naar haar, ha vastje je itera. En dan waarschijnlijk haarstje naar haar, een heugelijk personele. Nou, draad ze dat gerucht in je koel, dus je juk de zakken heen. Ugus gegalige heen is de papa niet, vastje de papa niet, en dunje Hashem het is. Dus kashan, en werd de pasje dunje Hashem is.
Nu ga je dunje maar haar wasje en dan neem het vuur net de isje. Ha zo, ha iat in de kitchen en de wasje genepan, gewillen genepan a genebing. Sa shani kioloch, dunje se bihere wasje, dat jukbus een rooi, nach bij dunje ha shen kai de kushiri. Gaan je kai de kushiri, maar jaar een paar benach heen, een paar peen, als ze. Shana hachet, en dan laat je Luther, ha dunje ha shen, ha paar pekar je he, maar hij excommunicated. Because van de shallow, de Romani ha dunje ha shen kaisje. Kaisje haarste. Shall Peter draaste, ha kalakker se haat. Ne hieshev een loofpertje tachsen hin aan de jedi. Ugus na het een most van de hen. Een kooleshev, het rier, een jukfisch vakenach. Een kofolleshach. Een gargas met dunje Hashem. Ha hoorde rier. Had er een excommunication het dunje je shen rier. Ach na volle hadden draaste sakkerst als een jukfisch rooi. Skit je gestach en een jukfisch akken. We gaan jaren geld in jukfisch. Jaren jij, is wat de kerige dunje Hashem, maar dunje dat heisje. Dus waarschijnlijk ook dat de christen willen een nieuw era geneving. Ga gaan wat de pastje het wie ach een pastje geheet. Het eerste willen de koosje dat je toe als een jukfisch jakkenje, ik haal het toe heen, dan het pastje ga gaan het te wasje. Geef me toe weer te wasje is. Ik is gewast ja doen, dat een nieuweren, ga ja toe, dat ze bukt toe is dionpachut. Schouwels rukt weer dionpachut, geef me de oorzaak, wie is de wasje lossen. Ik is een hulliger is van een hartje, dan bukt weer, dan bestint je nog dat je zo, aan een laaien zure, aan een baller harken, aan een naakje harken, van een groot bescheur. De stachegeuren kallen een pasje. Je haar het een stikbakjes. En dan je raken bij vier met een pasje killen. Ach, het is een keer vier met een stikbakjes. Dat je de stachegeuren in manjeroer. Had ik het laat zingen, ik boord en jurnen. Van die vrienden, we kunnen geurig, Mr. Golan, als we karren, twee karren krijgen, ze bijna toen maar zag kaartje die Jezus vanjes dan de strikt baptist. Ik is gamma schrijven sapetje geen mijn ruwe. Ik is een handige geborst en duur, dan ga je heel je ven, akel dan morgen. Als het doe je geen van de rohat, ga je kittig geef zie je ik borst en duur. Er zijn nog goed te gaast, en de route had gaast, en de houdt kozen een menig een script erin, een reer een menig hou heen staan een horst aste. Afvisaken je naar jukjes heen. Dan is het beheertje kaus. Ik is de haak julen oorlog heen aan de divers in tjurne. Ga was schön je een dunje Hashem. Because de beer jompachut. Je had dunje maar zijn het genoeg kun je. Geen meer als je weer jompachut. Je moest van je pastje. Ik is gaat pastje heen. Hij loorzat. Ik ken een viernis. Tuven tjurne. Ach het ha. En je tjene had de guske te koos. En je schenne roetietje. Achter het iske. Voor de klachtje. En nu het vier. Me worst en tjerne. En je tjene gieke te doen te gaan. Dat je gauw te gieren. Ik heb hier wel nog gegaan. Ach, je wil ik gieke aan. U is het gauw vier. Zullen het haar ze vier. Dan zoude. Het kort vier. Dan ga je wichtiger gaan. U is het voel vier. Ga je gorstiger gaan. Dat is die we gaat het gepikt dat hier daaraan. Dat is die we gepikt en valken hier de golven ze schieten saulen, aan saulen zijn er horsteen, de parentes met viering, de geschäftielen dan een nie haniering met horsteen. Maar zijn vier gasten, maar dan het doen had zich dat smoonja geen, je wil het vatten horsje horne, je wil het doen had zich een koers in de manasjane had schunje.
agus er halas tú jacht íneachlis, chan tú nach sateras na siahaf kiat bliana 1637 agus san bona Anabaptist at y garamen a hanig jöchlis na basti. Agus ros na Anabaptist ach mystic bora. Agus get ha dunya maha an the jöchlis a shen. Get how pain is strict Baptist and the new at dog. Garin kat osar stachiel maljer in hen who were jöchlis. Who at the goni the jury maljer in the jarostan kan het runje deur weinig een hulligere wasje droat ho stachiel se puring uit wie maljer runje het nooit jöchlis gehakken. Agus marschellerers ga jöchler het chien een jong si wasje. Misschien zeg ik wat vaster agus ha het elkaar. Agus Shaw jong kani me jong boeien on marché. Had woord jökal uire voetjen een jöchlis. Gerichte dat gewoordje getonen en zoelen dat niet een hele kutje mag. Agus hemia nu jöchlis ga shaw. Hemia kom af groeien staan mee. Agus kan woord dat een groeien ha zijn en het hoosje wie dat gunje ten wie. Dus ik zie je dat ook in her. In feite haastjen aan de lorat wel een feitjes de gaffetjelle het basjes de kerre paarstjen de gaffetjelle zijn. Er nog gegunje aan de hen wil vastje kan weer haast afvaren naar is dat untje paren zijn en ha katja terug begikken. Nesje naar juk zijn had daar woeien. Ha een woeien dus had mij nog een vrier naar zijn collectief uit. Nach boin bastige horst de nacher fi. De schöne boin. Ach, dan gunje not te waren nog, not te varen ten haftienisch voor de vollschap het tuwen juni. De schent maar iatsen mij nog een prier na shit. Eges gaan je laat jona bastige horst de gunje. Ach, de gunje had je goed. Dus je afvoer nelet in jöchlis, eges, maar hij in mij nog een brief naar schiet. Gerij het kielig uit, ach, gerij zonje, een vanjes van een jöchlis, een member of the visible church, gerij schene heren kielig uit, mogunje wie katja voor gietje. Zij, het dunje weer een wasje, gewille er horses schacht dan in jöchlis. Eges, gewille maar schen naar wauw, het wauw te jöchlis aan te juggen Hashem. Ik kan van een dunje Hashem behoor vast gehoor. Dus ze zijn een klachtje hebben wie gemoor aan te jöchlis. Korrutje en waardje. Dus get de haast in de handen voor de nuggie klachtje Hashem a hami. En voor niet hebben we graag. Hami kunnen nuggie in meer had verloren kiana dan een sofer a Hashem. Dus je gaat niet meer wat ik Lord Manjer had, is een ventje met hun hand. En je schijnt een klacht, je hebt goed gejuw, en van je staat een heimel, en je hebt meer dan een tochter, en je is een beetje een haar. En hij vissen met een show, je wil meer aan, geld jöchlis, had je hebt meer dan een tochter a Hashem. Neste, en de giertaartje, kemer mogelijk, iatsen aha die andere. Iatsen aha die kieles aan die keurvache van massa soerengai die kolonig abortje. Je wil laten je hebben hoele heur aan die toch je heen zich wijn te heen journe. Ik heb zijn dag de hoele heur voetje aan die komal eurig zijn dagje maar in geten eurig journe. Eges, als je dagelijks en nachtelijk is een plek, zacht, goed ook, naar bevallig woont terug zijn, naar roeter die maar zijn. Als het gaan heel zijn, vier harsten met een hule. Als je daar aan, dan leeft je wat aan het huidjeurne, als maak je daar weer, maar die pas te gaan. Eges, had door ik had een jarige vallen, wat huidjeurne, is een smaakje meer snaga als je wasje. Dit is een oorzaak, als je als het zien, een oorzaak halatje.
onwoord de 3:18. Onwoord te vier. Nou, fest. Kiameter te vier. Kiameter te vier, dat staat wel in jaren. Als je 5 jaar geleden je is. Dus je Sharut Oava sa Hashem. En je tussen de bruin, koersvogel, de people har skuld. Zou hen het als mjönnen, baat, kolonialische viering. Maar hij kan er maar kolonialische priak, hou boodschap weer te voet van de visa. Dus aan de huurpastjes, bij parenten, kwartje tager, als je nem rages fijn, het door spaat aan de hand, aan de viernische tjerne, zijn de viernische geunje, gebied aan de hit, tjekische klonje, een mocht is een plekast van haar, je schaffelen toe aan de harten, met de veertingen ze biedt, de spaatje naar haar schen, je spisseke heen, en in Gerard aan het torste baatje, dan gelijk je zo aan het de baatje naar zijn vallen. Schiet de harten voor de doen wat. Schwittenje smaakje, hoek de baatje, aan de duinig gekriegen, aan de dagen gejaagd, aan het hoosje harken, de baatje naar vallen, maar dan ga je schiet de schachet, zijn de hoosje te vaart, niet uitgelocht, het maar zijn reur. Het gaat door in zijn vallen. Ach, het gaat je zuur zijn. Voor oorzaak dus een zuur vergeten. Terwijl toen je het als baatje erheen. Het kunnen ieder fysieke heen. Dan gelet je een fuse en deur. De baatje naar zijn afvallen. Zal heen daar en dan houdt baatje kies. Dan houdt je een baatje naar. Dan ben je een dunje. Naar jongen wijn. Naar krieën. Ik ga er aan als je te krijgen. Oh wel. Ga je mis wel aan het baatje naar jou. Ik is in een oorlijn met als een baatje naar zijn aan het vierde schee. Ik is aan het vierde scheurje. Voor de ons afkussen. En als je zo niet te harten. Ga je hier ze hoelen doen. De session hier en ristel. Ik is naar arm heen, naar gooi heen. Kan ik hier neger vies. Het is het als baatje naar heen. Dat de körper goed. De baatje Hashem Chuma. Hadunja Hashem he gal as heen oorlog met klonje. Ha vrouwen de oog is een tikschen in nie hat hachas. He gal oorlog met klonje. Is ha oorlog met klonje. En waar een dunja Hashem kost een rijke vrouwen us naar de haat in de gemeente Julen een oorlog die het heet. Dus Hashem Sharut goed gemaakt van leefde ha aan. Je zal het altijd maar houden, Lord, als je aan de geest gaat goed. Dat it signifies on seals our ingrafting into Christ. Die dat geht, en het als je sterk te groeien. En je zit de kade naast, en je zorgt de garen ter een kutjachke, in schenne je nog van ma, en je smageert de begeken tarik van de groep, en je toch je maakt tarik te groeien. Schenne sounder als groeien, het past. En nooit ik kaal is in juklis. Maar han nooian Hashem gaf je de gamachus. Hemer in Jezus verkarste voor pakhaar. Hemer een nooian chen in juklis karsten. Hemer een nooian Hashem in je host drie de heindjerne. Ik het kooike wel vies. Maar te wat je gebegeet, gegrimmig je gekreef. Ik het gebeet als de maag harry instem. Zo dat er met ne tutje. Naar de hadaste kwaamtje te uit. En je hebt een hoofdblendje gegeus. Nou, zie je hier, je hebt een hoofdje. Had de kist nog uit de hoog en de Hashem. Maar een rollok had dat kar naar binnen. Had hij niet een loos door de reurs geporten hier. Je zou maar aan iets in de reten hebben. Ik dacht hij een basje of jammer. Gerutje ik wil een woontje dat je een nesje in een briggen spirit. Ik het maar schijnt, de bonje geef, de viernische goed, de stuurtjurne. Maar kunnen we hoe de stuur worden te gooien nou. De reutjesapet is dat met tjukjes, dolle maken, jonsie, steunje, naar kotje vierste. Ik is het juist hier is wel te graag, dat kon geven, tiksen zoals een schillen was het aan. Je zou het hebben. Niet iemand ze niet kunnen vaststellen, het tjukjes, dan in jouw eer, dat de geven weer een is. Had de luk al uur een goedje,
a hosagal. Je hebt je goedje in de wasje. Door Rick, doordat ik in die nog laten kennen, het jukjes en dus gaan je zien. Kunt en dat we doen aan de hennetjes. Aan het huis gaat, aan het huis ille gaan jullie haasten. Dus, als je zo nog het haartje had het thuis, dan een wasje. Dat jukjes. Dus je mag zien hoe haar spoortje aan hen. Dus ja, in de pootjes in de komar. Her gaat je een munie. Dus we kijken aan de hut hier, een vakel in het halen. Kijk wel hard in de geek zijn. Hij heeft gepraat als je mag verder krijgen. Hij heeft herakjes en vallen. Dus je niet goed zo mag gaan aan. Maar hij schunje dat we kennis James in de sofferen. Dus kennis James en in niet in haar kom, mijn aan hem schieri als klein heen. Zo het omwans te gaan zitten haasten. Goed omwans. Zo de dagen tegen het paard en haar schadje. Hoe het past je maar haar als je niet woont. Dus joodjes maatje, dus klein je vast zoet. Kent er als van de blauw nog een. Woon het goed heen. Geef wat Jezus is de wou. Geef wat Jezus de wou. We leven terug in het doel. Van een waarhoek en een pootje en wat zijn. Nach de ruine teur. Bevor moesten we weer in. Je kunt niet met je zo harsten. En de rivier vindt in een pootje als je een komma. Ha feem gras en ik ben hier de volle gewoon gras. Gras kan we vastgelopen, leer fijn. Gras kan we vastgelopen, dus in jeschen per als het er zegt. Gras kan we vastgelopen, dat we gewoon garpointje, ik kan je niet heftig, dat kun je erover gaan, maar haar houdt je nog zo, houdt je dat je gewoon, en nog niet heftig. Dus de machine gaat zo is. Die had er nog in je vlees. En had dat de pointjes een kan in je vlees. Dus had het nooit nog een dat ik in je vlees zou zeggen. Dat een schaaf kom maar frietjes in je vlees. Kijk, in de hele zin je een rondje schier in jeurne. Dus in een niet in de vier schaaf aan de rondje schier in jeurne. Ik weet niet veel in jeurne, maar de heer Aakjakel, ik oen in een rondje schier. Hij kunt er Aakje. Het aardjakel maar in geven, ons ne klachkien, ons ne sochteren herharskein, je veel naar haar schunje, tot de jane, tot de niet naar haar zijn. Dus maar schenne harten, ze goed je mocht daar ieder van. De hele zin aan de show, een jaar in jaar show, er met een jaar in show ook als je nog, dat we nog goed gewillen schriften al, en die vastje een gewoon. Je kan je toch doen je. Wie een wasje naar de Heer Jompachut is er zitten uit. Als je 15 jaar studeren naar zo, daar hulp. Tjurlach wie de ja, is tjurlach, het kan te vies zijn. Ga je vroeger raak, dat doen je ze bij, als het tjurlach in de wasje in een Jompachut, ach je het heet. Dat je het waarin, in je een tjurlach oele wasje. Dus gehoor het me hiermee ook, goed je met de lucht alleen, neem je zo'n point of view dan ga je bastjes, enjoy guy pointje in nieding en een menige guy. Dus waarschijnlijk als je zegt, ik wil gewoon niet nieding als kill het sacrament. Ik zal dan de solus netiering, de zorgen het sacrament te hitsen. Dus maar spijt vind je het sacrament, geef me het hartje van nieding, menige, dan een dunne hasjen, die haar aan het sacrament. Ik kijk harsjes en ze willen je schitten van het sacrament. Ik zeg ga hier aan het doorschat, vitaal, dus het sacrament. Ik zeg zelfs in feite niet haringen naar zo. Dan je het zo Paul Sonja, dan een jolige was zo, geef aan te voet. Dus een doorschat, ja, het basje is just. The people of the fact of the will, we're just looking first of all at the etymology of the word sacrament. And it comes from the Latin sacramentum, which to begin with meant the money that was there deposited in a civil action, and if the two contesting parties, if they failed, they forfeited that money, and that money was used for sacred purposes. And it was also used in connection with a soldier by way of his vow of allegiance to his captain, and also to be faithful to his own nation. Eventually we find the word coming into the Christian teaching, and it retained, of course,
the emphasis on sacredness, but it was also linked up with another word, a Greek word, mysterion, which meant that which is mysterious, that which is secretive, and we do find that embodied in both sacraments, both the sacrament of baptism and also the sacrament of the Lord's Supper. Now we find that there are two sacraments in the New Testament, baptism and the Lord's Supper. And as I mentioned before, according to our Confession of Faith and the chapter on baptism, section 4, it states unequivocally there that baptism is to be given to either both parents or at least one parent who make a profession of faith, and that person is given baptism on that basis. And as I pointed out, there are two views within our own church. Some interpret these words to mean a person who is making a public profession of faith, a person who is a communicant. And others, of course, regard that as a member of the visible church by baptism. Everybody baptized is a member of the visible church through that sacrament. And then that person becomes a full member when he or she is making a public profession of faith in Christ. And hence that it means a person who is baptized, and that he or she or both have a right to have their children baptized. And the predominant view within the church has been, of course, the latter. But as I've already mentioned, I'm afraid that it is something, a privilege that is very much abused by some. There are those who are to be commended for their steadfastness and their faithfulness in endeavoring to fulfill those vows, which can only be fulfilled by the power of God. But they make the attempt at least to set the example for their children, to try and bring them up in the nurture and admonition of the Lord. There are others who abuse this privilege, and they forget that they implicate the just displeasure of God by taking vows upon themselves which they have no intention whatsoever of fulfilling, not even attempting to fulfill. And that is a terrible thing to do. You'd better not to vow than to vow and not to keep it. That's what the Word of God reminds us of. It's a very solemn thing. And there's a very solemn responsibility resting upon parents when they act on behalf of their children. That in many ways the destiny of that child is dependent upon the example and the upbringing that child receives. And all these, friends, is part of the decrees of God. And we mustn't be fatalists and say, oh, what's to be will be, because we must realize that the way we behave and the way we act determines to a great extent what the end of the matter is going to be. And God tells us that we have to bring up our children in the nurture and admonition of the Lord. And finally, we find in the Acts of the Apostles that there are 11 cases, 2 of which involve Paul and the Ethiopian eunuch. Another 5 involves larger gatherings, and the remainder include children when we have baptism. And when we look at Paul's epistle to the Ephesians, chapter 6 and verse 1, and Colossians chapter 3 and verse 20, Paul includes children in the covenant. And Paul includes children as members of the church. That can very much be read into what Paul states there. And that shows the place the children have in the church. And there's one other final point. People think because they are not communicants that the church session has got no jurisdiction over them. Don't you believe that? Don't you believe that? When we interview anybody for baptism, we are giving that person baptism on the basis that he has attended, on the basis of the promises he made. We give him the benefit of the doubt. Let him now prove to us that he is an honorable person, or let them prove to us that they are honorable persons in fulfilling those promises. And if they fail and fail miserably, well, it is something else when they have to come back a second time. So we trust, friends, that God will bless these few thoughts to us. Und wir werden nicht über die piano gegaan, brieren, dochel, heen, dochel, heen, dat er kom als kaars, aan de hulenieken, ik ga niet piachen gaan.
agus go bit an nóach a gonne tochtal ar a matin seo, agus a tak a meint mar in céitne. Is tu hugas in is an nulig chantas gach fias, amen. Je moet in isige wil schuin, jans Jack of Salan Harish in Giafiket. Psalm 127. De lever van het 6 jaar eens. Shetje werd tarret bruin maar guus. Maar oira werk waun. Die mich ne hoort maar huitje keer. Nou wijn rasch die vriend gegaan. De son hem ver en bi you shoot. Ag wacht de gorlach waan. Gun ruhus vauri iatige. Een naintje of vandaan. Ne haringen naar zijn van een 30 jaren. Psalm 127 from verse 3 zegt hier bestadig bruin maar guus, maar oira werk wang. Jehovah